Ik vond het goed maar een zwoele dag. Hier in Ljout van de Media, de zinnen er nog wel aardig bij, maar het kwam hier en daar ik een bui. En hoe buien sprutsen, de komende dagen weer wierd, flink wierd ik. Ja, er zitten bij Oer al minder blied maar wezen, maar er zitten ik nog wel wat betere perioden bij. En Joen, de mannenvertjustering, bewolking, een protte bewolking, een lot uit de loterij als je hem zien kan. Hier en daar vallen wat gaten in de bewolking. En vannacht vanuit het westen mooi ruim en de temperaturen 14 of 15 graden, de wind zwak ontmatig uit zuidelijke richting waai. Dan zetten we terug naar morgen. Er wordt flink weer te dag. Bewolking, ruim, letterbuien, maar kon ze op tonger en er valt er op plakken flink wat wetter. Maar ik was zo positief in de rim van de Media en in de Joentijd nog even de zinnen erbij op de meeste plakken. Temperaturen 18 tot 20 graden en de wind matig en vrij krachtig uit het zuidwesten waai. We zorgen vooruit. Op vrijdag, sneeuw en sneeuw, temperaturen om de bij de 17 graden heen. Op vrijdag buien, maar ik zinnen, droege perioden in de joentijd in de nacht toch wel het ruimwetter. En dan komt die wisselvallige start, wat waren onbelangrijk, van Oeral. En sneeuw, betiden, flink wat wetter, letter buien, maar kon ze op tonger. En dan valt er misschien wel 20 tot 30 mm. En hebben we het dan op sneeuw. De zinnen erbij, een aantal droege perioden en nog een aantal buien. Maar die liep ik net zo raar. Dus dan treffen we het ik weer een beetje. We met hem aan, maar weer even in het waarschuwen.